Ja, we weten inmiddels veel meer over hoe dit kasteel gebouwd is geworden. De bewoners, daar gaan we nu over praten, toch? Ja, want er hebben toch wel verschillende geslachten hier gezeten in die 800 jaar. En ja, natuurlijk de belangrijkste zijn natuurlijk de heren van Stein. Die 7 ruiten die je ziet, dat is echt het wapenschild van de heren van Stein. Die hebben ongeveer 100 jaar, 120 jaar heeft dat geslacht hier gezeten. En is in de vrouwelijke lijn is het doorgegaan naar Merwede. En er waren 2 zonen die ook continu met elkaar ruzie hadden. Maar de oudste krijgt Stein en noemt zich heer van Stein. Je ziet daar het wapen van Merwede en de andere 2 hoeken zie je dan weer Stein. Ja, precies. Ja. Die hebben een dochter, die trouwt met Brederode. Die hebben geen kinderen. Dan gaat het over naar Jan van Loo van Heinsberg, de prinsbisschop van Luik. Die had ook nog een halfzus, Maria van Loo van Heinsberg. Getrouwd met Jan van Nassau-Dillenburg. Dat moet ik wel even meeschrijven allemaal, Ja, om dat te onthouden, ja. Maar deze moet je onthouden, want Oké. Maria van Loo van Heinsberg en Jan van Nassau-Dillenburg, dat zijn de overgrootouders van Willem van Oranje. Kijk aan. Dus de Nassau's hebben hier ook gezeten. Oké. Ik had al verteld, 3,25 meter dikke muren. Ze hebben er handgebruik van gemaakt, want ze hebben in de muur hebben ze de trap gemaakt. Ja. Dus daarmee kunnen we inderdaad uiteindelijk helemaal tot op het dak. Ja. Dat zijn de jongens Broncos Batenburg. Oh. Gijsbrecht en Diederik. En die zijn op 1 juni 1568 zijn ze onthoofd op last van Alva. Ze streden tegen de Spanjaarden. Het is het begin van de opstand. De opstand tegen de Spaanse overheersing. En ze hebben ook nog 2 andere broers. Dat is namelijk Willem en Karel. En Karel die zat in Oppicht. Oké. Op het kasteel. En Willem van Oranje kwam vanuit Dillenburg en die moest ergens de Maas overkomen. En Karel die heeft dus Willem van Oranje gewezen op een doorwaadbare plaats bij Oppicht. En in de nacht van 4 op 5 oktober is er een leger van 25.000 man overgestoken over de Maas. Die herken ik. Ja. Die hou ik buiten. Ja, die hebben we hier even teruggehaald, want dat is de kleindochter van Karel van Broncos Waterburg, waar we net zeiden. En hier is met haar man, Floris de Merode. En wat er van belang is, er waren 2 zonen, Maximiliaan, en die trouwt met de dochter van zijn broer, zijn nichtje. Ja. Puur om het bezit bij elkaar te houden. En uit dat huwelijk komt Jean-Philippe Eugène de Merode, getrouwd met Charlotte van Nassau-Hademar. En dat zijn eigenlijk ook de stamouders van de huidige prinselijke families in België en in Duitsland. Zo. Ja, naar de zak, hè? Let op voor dit balkje, dat verwijderd. Hier heb je eigenlijk een prachtig uitzicht. Ja. Je ziet het hele groengebied. En dat is dus allemaal dat landgoed Kasteel Stein geweest. Daar stonden we in het begin, hè? Ja, stonden we in de binnenplaats. Dit laat wel 800 jaar geschiedenis, ook bouwgeschiedenis zien. Zowel natuurlijk de gebouwen in de 19e eeuw, de voorburcht eigenlijk al 15e eeuw, 2000. Hier staan we op 1200. Dat is eigenlijk het hele mooie tijdsbeeld van hier. Kun je ook wel jaloers maken. Met oud en nieuw staan we hier al te vuurwerk te kijken, want dan hebben we 360 graden vuurwerk. Ja, daar ben ik wel een beetje jaloers op.